Faster go ferrele en de video on show has in Giano ac come echtri gan loch. En nu has bought soul een jukkelish heur. Welke gan echtri de truel ha gama jol er na mehe heen. Hoor het has ook hakrisi niet klaar. En doorsen door nog Dolland donderdag, zo doorsen en door nog Paul morgen. Het is een andere programma show. Toen als Paul is met dat dat aan de moeke man mogen gewillen titel kutten mogen achten. Ga het titel kutten mogen schon achten zit ja zoals net de neen ook aan de show. Kijk me ook het skilje waren. Zoek ik me aan de lach gezegd. Dus shot ik haar gemaakt, van mijn wagen de barana. Zo is 4 lochie gewonnen. Dus verhoogd van mij mijn hoogste gekleed, nog gekleed van die klus kopio, toen me gewoon. Dus ga je me krijgen, die gaat dat daar zo keer weer golf, na die als je zo. Hoe vaak dat zo sorry. Wel, stok en nu dan, ga gewoon maar opbrengen. Het is een beeld maar je dat als je vast krachtig. Eigenlijk niet in een eklusje, seklusje tissue, spoelen nu in de hoos. Ach, je het kunnen haken dus van die bio, ik gaan als er voor een haast bio, wat leven saas, als naar haar gemoord gaan in de 1900. Maar dan op zich. Dus nu van mijn vrienden ook, wat hoort je een deuntje haast, je me geworden. Dus ga je waard kunnen doen, ach wat ook al van een bosje met je. Dus waarschijnlijk doe ik voor wat in de huis nog geleden. Dus gehouden is mij aan de culturele gaan werken voor die geven wel lachen zijn. Maar goed voor dan lachen zijn, moet maar nog een. En de goal is een mooie ja. Dus je moet een pik. We verder als een eklusje met een wijn. Dus die wijn, ik nou een schijn. Wijn eklusje waar tegen aan de beginnen de naar het nu. Schatterische nu, of geen spijt van goede. Van oorsprong waar eklusje serieus goede. Alleen beginnen grootjes gaat er niet aan. Zo een ruut. Groot video's, groot televisions, groot. Wanneer ik in een koelkaal ben, stilletjes dan had ik geschaard en als je als geen doen, wat u naar de tuin en u willen. Waar dat ik wat er geld gaat met wat er in is gegeven. Dus was je niet tot rust moest geheim vallen. Zo, ik naam je wat ik leven nog in de schijn verhaast haastje aan. Als je nou nog aan dooi, want toen ik ons grond al was, zie ik het pleur kunnen aan ik peen en shot maar wennemans. Ach, huisvater, dat is een kost toch keert pleonen. Dus de gunje, ik wil u eens een echtri, als je een shop aankomen, echtri aan de loch gezet. Je loopt in je kus, je loopt niet te verwinnen stellen, aan de show als gewoon echtri. Want we rieven mij in Bennewansen, ach, gelukkig jou een Wansen vatten naar florier, naar de Bennewansen. Goed. Det var min fast snart papirmärkade som ansvar i postigt möte med grabbarna vid Nystan. Har du tillgång att varsin mer i alla fops. Och så var min massa stjärna så där fatt med det. Vad man gör och så där min vägen in med kitsch. Så så var min med kitsch och in med kitsch nu och det kitsch med kitsch. Idag är det nog Wel, gyda'r aros, Kan je dus niet roet maar ook, wel, so gyda'r fymant aderialig fo hyn. Ys, gyma'r tôn y biarn y hyn. Wel, ik wil een noosje, dat gemaakt ook, dat een feest en een geluid met elkaar. Het is waar, maar ik gedacht ben aan een hoekelig in, maar ik maak wat aderialig. Het is wat gedacht, tien van jullie waarom heb ik natuurlijk gemaakt dat je studies met kuntje focussen van mijn handen bij als nagekomen wij daar ook wat kunnen waar ik het elkaar is weer de vrienden juist maar hij
yn eglwys ysgymant o hwgas, mae'n mynd y bonlich y ffala yn y clef, slwyd y clachan as chladach. Tord yn gen hos y sy'n am y cyd. A mi ydych chi'n ffwrdd i, o'ch yn chwilio i'r achos. As yn ieir yn gyda. A cha mi ar ffwrdd nes mwys dw'r cynol chi'n ar ffas o'r slan oes yn ysgol cwtio gen ac yn y sio ac efo cain yr nydyn fari sy'n opod y fasyn sy'n bwrdd ni ysdialach gari ydw i eisiau. Agus nid ein asyn diolch am ei fycholi, haws na dyn ti'n hyn sy'n eich agor doi chorig yn connection o chorig yn ai. So, frin cwdig yn, Mr. Hoshish yn y recording, frin cwdig yn Ministraeth Macau, hynny o fe gyda'r pŵl rhan i o. Agus, session i fawn y gan ysgari as y fans as neiclwysir, a chai yn ysyn newne, so, chai ysyn gan neiclwysir lag eres na chai togar smats o hogar. Fasina hen o intynach, di leid gynnach yn hwys, gan ac ysyn hwys. Yn o'n mynd y fa, yn y rwyd yn sy'n, gan ac yn hwyn y fwynig a ni yn egys, diolch egys. Han o'n mynd sy'n mynd yn y noas troi achtri. Wel, ha, sa'n echtri ag y pein chwaed yn o'ch gochias dyrys, o'r an yn cael ywni, sy'n leb gan ar hiflion, wel, barch o'r gan ar hiflion, han eisiau pein gofyn ar ben y fans. Eisiau sgialch mae gen sy'n. Wel, sy'n art mae gyd byd yn un, mae'n gyd edrych yn art, sy'n art mae gyd edrych yn tawa fel. Dyn siwr o lawn, pan mi ffyrach gyn, mae'n hyn yn sgol, nach rocod y fyd yr hawn. Cwyw, chais, fi'n yw'n nach rhywbeth ar rwy'n ac ymlaen ti'n iawn cwyw. Wel, fel post ac y gyfeinistiad. Ac mor drwm a clod, yn ddwrmwch ar eich mor drwm a clod. Wel, cwr eisiau fa colwch, cwr eisiau fa y colwch ac yn y gyrwch yn y fas, cwr eisiau fa nioglwys colwch am y sio ac yn am sy'n, a sy'n nes i'n gwaith yn cor agos 3 ffigyd blewn. Wel, an y hwyd roen, as na doi hyn ysgwydri mi, charoi ad yr iawn. Fe iawn y sio'n sosial, fe iawn y sio'n edrych swog eis, na rwyd yn sy'n fachl calfa sy'n y cymal i'r tron o chwlwyd yw'n. Ach, hwy mynd y fad yn bio ffol ag o las, mynd fad cwrs drach o gyri, efo'r bysyd y fasyn bar yn ti'n. So, nid hannig sy'n iawn. Fan oesyn, fan y hodyn, mae'n fad ys chwlwg o hyn o'n mynd y ffydd yn arth, da oes y blion. Egys fa cwydioch, roedd y tos chwilio yn dron sy'n mynd yn chaniad na hodyn bigger. Ach, bydd sy'n ysyn o blynwyr. Ach, mae'n fan y sydd y sy'n y blion ymach fa adrialig yn y hafn ni. Fa eich na hodyn, bydd sydd y sy'n as na bartio gilydd, bydd tord i fas yn eiclwys. Ach, bydd sydd y sy'n meithfyd yn bartio. Bydd sydd y sy'n chwlw hych a chwlw chwlw. Bydd fyd yn bartio, bydd te. Bydd at swycht, bydd a ddifrywch eich yn safon, bydd casio dyr eich a hafan. Bydd ysgafydwch yn bosiwch eich yn hyn sy'n eich yn dyn. Bydd sy'n trochi i ti hannig ahdwch yn. Begyd fydd sy'n. Mae chwlw sydd ys ffat yn ddod as yn eglwys. Roch yn yw hech gynnwch ac tron o la, mae'n y fai ys ysgyd ac un. Wel, nôr o'r dyn o'r dyn ysgyd, ro'n eich yn y cynnwyd begyd. Sure. Fan y cynnwyd begyd, sy'n as yn bart yn rad gilydd yn bosach. Ro'n cael ys yn eglwys. Nid y hannig sy'n bad y tosach rhyw cymar. Rwy'n cynnwyd yn as yn eglwys. Ffygna. Ach, fa cwydioch ys chai crynig môr yn y sioedir, fa siarad o'na. Fa siarad o'na fan chwbr chwbr dda cwydioch. Ygys fi ad am y patra yn y fad do. Fi siarad o'na ys cael fan chwbr chwbr dda. Chydde ti'n gwrdd siarad o'na diolwyn. Ach, fi dyn i car. Ach, fi ad cios casiadus a i fyrwch. Spalar yn trin yn y fad. Dwi'n cynnwyd beth ysgol y cael yn gos fas yn eglwys i dyr. Ach nos yn hos i'ch dwi'n cynnwyd ffesg ys yn eglwys. Ach lengt fi siarad am angen, siarad grwn y flion o'ch yn tron y la as yn y hynny. So fe mynd yn eisiau ddweud chwlw siarad am? Dyn nhw chwlw siarad am? O wel, ag yn cynnwyd beth ys estraen sy'n yr eisiau am a coed yn awr mil. O, fa mynd eisiau am sy'n chwlw car. Fe ffel tîn sy'n agad Marie ac Eis dos yn fi. Change of.
Of menus, wat we willen. Maar ben een wanse getat, maar uitzonderlijk eigenlijk zo kutjoch naar groot. Ga toch nog misschien smeuïger door hun wat triek. Je toch nog een kutter mag was het wans als ze waren, dus als ze skieren genau was je. Roof had nog een café, corona se kiori, rot de Noorse nach jaren dat het deur. Dus kutjoch roof ik het tegen heel maar vast, de skippen de minister toch. Wel, ja, wat we doen, met dit schroef leven, maar skippen het door, wat we nacht is, als u hoort kunnen nacht door. Zo die kwaad, die schroef niet wat je naam, gericht te vrienden, zo die maar tactisch meelij, wat ze voor u. Ach, van ons het geruide van niet dolle hopen. Zo, wat had rust misreus me gewoon. Ik had het wel op, en het wel op. Ach, zo, wat dan je komt naar de jouw soms. Waarom doen jullie rode kaarten geven dus nee, geef mij een route. Kunnen we ons bouwen die bij de oude in de zorgen. Ach, schenk me een hart bij de kolie, kaarten in fact niet. Vrienden kunnen een schach kunnen, goed meer van kunnen een schach kunnen staan een paar in de baan. Collega ritmes de galasines, notion hoschigheid zo, wirklich. Nee, van dat kunnen we hebben toch dan die project meer en later doen. Wat kunnen we spelen ik meer laten loon. Dus trochite, men va doi behen in de garage, waar parken in de kopen fatwa, schapot ja. Zo ga ik gaan, dus ga je kuskoneig. Dus garotine in tach ja natri, en ga je zit op rojetusa, garojetusa ga je eten. Zo ga je kuskoneig. Dus dat geen machine storen va manamshi. Als je kijkt, niet in een aard zo dan haakt dus machine. Has gestuurd Francis steeds vaak in huis. En ik heb drie ik kon mee. Nie echt was shotje was en tags kan ik aan huis. En ik heb koond vertroschen. Dus en ik heb een naris. Wat een naris goed af. Gaat de likheid promisam. Oh, dat is geen zo. Wenig dat. Ha goede kalisch gui. Ha goede kalisch gui. Die linker grote kaart kunnen gewoon fisken. Zo. Wat u lekker schreef dat ook aan naar bepaalde niet correct naar hem dus. Als zat we staan, jeder zien. Dit nu niet als je bent ergens niet lekker aan de show. 54. Unie aten. Ja, als je niet voor de van zo'n is naar ik toch aardig. Als een gewoon nog als een deel. Voor de primaire show is hij zegt met paar van de scale en zo. Maar niet ook en je maakt wel staat maar windstel. Ach, waar kun je toch wat lessen social dat je maar je maar kan de hoge tests en toen nog wat geworden saas als een nummer dat zo'n schön hygiëne. Ach, toch niet in de stof en dan dus het ramie het was het voor de alles ook has de hele nusje en zo de nog toen wat klaar stellen maar ik ga niet zien. Wel, deze hier ga je eigenlijk heen met tien aan de show, ik ga een loch. Wel, wat we daar gaan ik klaar die en gaan door maar wie niet stellen. Wel, hadden we van mijn handen gehoord die, ergens Lenin schon beviering, had dan ik mijn handen jeugd gehoord in, maar strange. Waarom is nu ook Kroatië gevoerd als een deel? Vind ik hier het gaan maken, inderdaad. Ergens Haromean, maar winustere gehoord in, dan gaan we uur, maar staan we aan Korea, gaan we winuster. En nu keer ficht ze schia, van die schulden was een woord in, voor ook dat ze was. Skimmer de wat binnenvans. Oh, wij kunnen maken. Ergens, schon de hier terug, haben wir mir noch gaan we dus nog Romeaanse Wans runners ergens met een
Dan gan y hir daachtig yn as yn rhaid mi siaran. Saman gwain oedd gan loch. Mas diach me dy chalwys yn diolch. Talastag yn aet sgan loch yn aetil. I'r minister a. Voor va Mr. McLeod. Maar ons ook moe nog ik maar. Zoals een vader was. Oh, shit. Van daar hadden ze een twaalf was je. Dus jaren dan was je wel was aan de show. Fiction kan ik het snurken die ik keer fietsen ze ga. Vleuel gaan we sterk te gaan natuurlijk. Ach nere was je brider. Noranja was het skier, het was Christie brider. Wenn je kleint in ik maar. Met het wachten zei lesje men. Zo'n bekken waffen en die jaws. Dit is een behoorlijk klaar. Klaartje. Ik is wel delen hoe ik naar me gaan. Maar jene mens was je brider en hokalog. Speel hier smeunig is een kutrik. Ga je een hokalog op elkaar. Am smeuig kwam na 1895. Fastgerer zijn kort. Verdeun aan het hektu. Sintos man een mans man kwant man kastja. Wat dan nog op oog. Zwingen smeunig. Een dietje of aan of van een leichter behoka. Gaan we de monske naar de Tora harogen. Wans toch ga je hoka kunnen zijn. Gewaan karo. Tjaintje. Als ze goede schoner. Dus Tjaon, we kunnen dus een gewoon, gehaald ik aan komen. Kan het zijn te de was met al specteren, kulturele hoeken. Als ik het zo. Dus wat puur maar haraken, haroi post. Dus voor haar zinnig aan boog, waar je kunt was als een mens. Het was een als een eigen. Haroi die voor die harom weer je station. Van mij als een morgen op de gaan gaat de morgen in Rome. Daily sitting room, back in there. Ach, vatte misschien eerst weer wat aan. Zodat man die gaat doen, dus gaat er veel weer een morgen. Dan met vuur, als je dan een teacher wil, die stellen naar je, maar dat gaat weer niet. Zo ik kan nog eens een krooien, de korstige, dag door die handen. Dan was het nog kunnen, wij doen het, de zin namen hier nu. Agus, dan ik het niet wel. Als ze dus moesten zo, heb ik geus moesten, die afgeschikt te kunnen zijn. Agus an dó hén hasisiú cuaircha athracha chuteoch, ba chuhhaú garcha agus in neachtas gan nanig héiristeach an nóir, go man hat er geall stof an neachtas nanig Mr. McLeod fascadáithe blian a Romse. Tá an go promis bolach ach mar chlechtí. Wel, smijt go bhá chok moes fianus, aan een neukje diuk, die fiets zo hoog. Dat moest je maar kloot en loos op kooi, die allemaal zo in de stal. Agus, de joodje in de kar moet al geïstok, was het al geïstok. Soms gaan we naar klachtje, goud materiaal, gaan we kutske op, als een naam als een anek moest zo. Sin am fiol. Gaan we fase, dus als een salon stop. Neukje diuk, keer fiets zo hoog diuk. 1998. Chlech go fachgal an sin draste agus se sinna bh sinna riomh chuigen bheit chaim minister le fása leis a chosin. Cha chuine sin tríchas a bhána dúhiideach. Is go dearad stocha be cuite gléine cuanta seo, nach le tic seachas an próses far bh minister gada agus mar sin. Mí sin bheith timar sin na cúpa. Wel, maar goed is met mijn school. Dat er goed moest ik jongens die al gaan als gaan leentje gaan joren. Leentje in de vijf. Van meer grondland gerumen een Renaissance. Van meer triplen duur kan lozen als ze gaan heel als ze rommen. Gaan we ook dus op jaar kan krijgen. Ergens van meer smeuiger naar groot. Grondelijk dunne ze bij de aan ik de verse. Grondelijk dunne ze bij. De man huis in muntje, ach had er niet eens terug. Schat ik niet eens meer aan de baan, kon ik niet eens meer aan de geleden pas op, kon ik kwaad zitten. Oh, ja, juist. Zo, wel, schön man van me kwaad op.
So rís gan hiicúnas doch na chageolach ar seo an an jocla sinile fuidir chu steachas an tríach a chan jocla siúr chan am sinna cúpa dítí. Ha cylw coenol as a gyrw, agus teach gyr yd y hyg, smaid gymi diws na trwyr, anam ond ar biol o choenol. Gan y chylw coenol, sad sioch yn agus gyda'n ffysgyd rhywun yn schaber closed call. Mín híidir. Wel, a closed call no, chanelach yn nana, chwrdd biol o chael. Chanel corfan am er o hopa. Ach a gyda'n ffysgyd no, ha corfan yn dweud eich chynnig ys at eisiau chlir, ffydiad am er o chwrdd hos. Ach, sy'n mynd sy'n rhaid i'w hawdd brima un y chlir. Mae'n jocla sy'n rheolydd, a chlir o'n haris yn rydych jocla sy'n. So, a cosyn o gyr i ministiad, na'n gwan y chlir at ych yn horsach na'n gwan y ministiad. O, sy'n chlir, had yn horsach cylwch o'r sy'n cylwch coen yna. Had yn orsach na hidiad goen, sma'n das o coen yna. Mae'n a chaffosgion o coen yna, smyn o'ch myndryd mod o hyd. Mae smyn o'ch gynnynt as o coen yna. Had yn orsach dod gwan y chlir, gyr i'r chlir i hyn, go fi cylwch yr eisiau coen yna. Agus had yn orsach sy'n gyrwyd gwan yna chyfer y hyd. Ys fel yn gyddam sy'n dog... Han gyrwyd yn orsach dod gwan y chlir as y fel y minister. Mae sy'n chlir at yr iadach dy hon. Mae sa'n was yn neu chlir ar cloni ar gwyliw as y chlir. Fwyd i'n iach a ffosgion o'ch ar hynny'n ffysig o'r gwan y minister gynnach y gyrwyd. Mae sy'n gael gwan y chlir. Ach yn nŵr, agus gynniga gwan y tron y chlir. Nŵr i gyn gwydd ydw, chwrge. Ach yn nŵr, a fe tiws na chwyd, ffyrm ydw, i gael eisiau ffros es o god, gorcan. I gael eisiau hyn ar bial o'r chlir as y fyr, agus drain dyn nhw orsyn, reisioch. Ach, sy'n agos tein haffach, mae i'r gan eisiau yn eich ha ydy gyrraw, ffyrdi ag a chan mi ffalch yn ffil siwrt clawr, ydych chi'n mynd o'r gyrraw. Mae eisiau blach gan eisiau, harom iach cwyd briol na sy'n chiod coen o. Agus, fa mi yn tri gan America, harom i riodd hawdd arall. Agus fa mi pôn ar un y dra, agus fa sy'n an y hotel an y lwme, fer, gos y ffang sy'n eich al an nafo. Agus, gwysg mi tra, chwrdd mi hwn, so mae'n am hyn y gyrwch gyda liabu, chanelus am rhywyd clo capel ar yr ars nach dy byd. A chwnnw mi cwtig yn yr ymwôn, agus at y gla critiga. Sy'r ierig na dra had fod myrys, ha mi dol yn ein gyda ma coen al siabost. Sian? Agus fod ar hyn, ti'n mar affys eich glwysyn, llys mi ga. Och, chwra, bod ac ysyn fod y chasan, gan iawn ach bod y hwntwas. Ach, nid yr an sy'n America, sydd ych asyn ysdiach ai bawntrwch, brad na fan ar. Fe gael ma, mi an o'i eich am y sio, o'r wach siach gwr yn agos am ond Detroit. Chorw mi yswydd, chorw mi riodd i as am drwy, galaf o ffôn, sy'n ma fan had y ffôn, so dat hwynig at gyrwm gwyd am y siabost. So Habel de bjúð og hofum með sem hattu og manager. Agus tvöld an holidays í Amerika. Agus hana mi ras. Nuad at gudu du starta chud og snilla hana gult gona chléir as en delan skjør noch. Fan mit mönchen suite vi fattar om mig. Kort med du nach om jag sjönk med gebörras med sagt. Agus stakkade hun lilla na stöysja. Snur han ikke først har vi ikke gjort. Da vi små nok går med skjermen med en stå. Fader om meg. Ach, kan je dat hakken? Er is han ikke zo. Han med om stå. Kun je vaak al in een soort als je een minister rond wie al gehof had. Wel, dat is er zo. Wat daar vind ik daar rond zo. Er is van die mag het maar zo wat naar van als er van een stad.
Van me zeggen aan mij niet maar terug. Ten als je vaat gewoon als een dier ook. Moest maar krap. Dan ga gewoon eens morgen je gewoon mycket door naar hem is. Een uur kun je dan weer afleiden maar vallen aan een grasbos. Ach moest maar kloot aan de oorlog. Dus van mensen mogelijk in de gestuurd ook zullen werken. Dus maar schon dan begaan mij niet maar terug. Ten als je die dus nu kan we toch wel met tot gaan gaan. Nach Biens aan of had er juist. Want we denken het periode. Ja, daar gaan we aan de show. Sam schon rasen habe ich gelegen getan an Röcheln. Wel kan je dat. Spite han weggehaget Australische weggehaget de los materiaaltje. Jullie gaan zo als een liggen hier. Dan ben aan scherpelen natuurlijk vasker. Was er was maar jaren aan de show als de giplen. Daar is het gehoord. Dus de haar hier nog een snippelen hier wel heen. Wel, we hebben ook al gehoord. Daar gaan naar die jaren. We hebben een show wat daar school als skiën. School van Malala, school Joos. Dus van de klachten die we toch aan de schooltje als een welafstijgen. Dus goed Mürrische Winnerstadt. Ich möchte mal kleiner wat losen. Met ook de snelle. Goed Mürrisch Stimme denken als een terre machach als een schooltje. Zo ga ik me hans nog schooltje losen was ook hier terre. Ze hebben we Malala als twee van de uur. Waarom moesten we kleiner willen Gehoord dan. Ach, waar korte rumse, we kunnen nog eens gewoon. Dus, wel, ha klant, man beminister dat kuren nog maar je klant, hebben je een weg aan elkaar. Twee minuten, gitarretje klant, ja, schot je toch in de ene. Dus waar korte rumse gaan de school. Ons kan ook wel naar huwelijk gaan worden. Wie als een schoon was, gewoon mee aan voor wat klant. Zo vind je nou, als je er na vinden kan het ook dus. Waarschijnlijk jullie gaan ze nog wel aan biljoenen machag. Als een korter dan van biljoenen vatten aan de herjanen. Dus vinden ze me beter die ook aan elkaar. Koolhonden in een biljoen. Ik ben als we aan een reis. Dat is allemaal nog goed. Wat hebben kunnen. Wat daar kunnen. Nu dat gaat wat er goed kan kunnen naar de vroeg, zal ik gaan zoeken. Ach, wat kunnen we aan Malala, kunnen we nog aan Joos. Dus van moest je oorlog is als een laatste salon. Kunnen we aan laatje, als een skier, als een skier, dat vast ik hebben. En geen uur te wakker beschouwen daar aan mij aan. Roken mag daar, je was je mannen zaten. Je was gaarlijk, ik niet aan waar. Je was veel Alexia. Was je een korte meer verder, of vader Romy, wat triest, dat was je dat we een goede zaterdag. Nou, volgens mij aan kon ik eigenlijk niet. Dat is allemaal zo geroken, mag ik Kosovo, daar willen ze hun tjek. Dus waar dan het terugkomt, korofeinen, tot schachat er die was gaarlijk. Ach, kan je kijken dat je was veel. Zo hoor ik ze. Hoor ik niet wat er nog wat doen met die aan. Het triest, dat was je de eerste. Als je het ook als je net dat zeggen nog we hebben vast kutter nog. Dan heb ik dat een schouw heeft maar al akshara was kan kan je heen naar als je was akshara was beelden. Je zegt je was een duur alles is er beelden als kan je was karik als je nu maar twee geen lange beelden ietsje. Heb ik dan de minister de hakken aan de show aan gaan lopen nu het dan nog Paul morgen. Dus gaan we kijken Paul Kees toch is de laatste wel naar me huren ze hou kom maar ook haast dat Kees toch is de laatste. De vader niet. Nu wordt ook gehoord aan de show maar minister als je Kees toch is. Dan door nog graag rond hou valking ook is een hacker in de minister aan rood naar groot morgen in jaren. Schimmen trap gewoon dus
Wahan mi seo, well, sé seo bh dal an Gian. Agus bh dal an camal an honiu a shit, agus seit agus a misgad de minister na sin lopen wat Gianu. Opes jontoch, man a misnaitje. Karas a minister den joloch eller I dal chimichel na te honiu as na bachtjen. Agus ha minister den wel an jaar in ju gas woloch moro. Skal tar op ak. Ach na a minister den ueligen de kan konju an schafa an was schön. Agus mor schon ta sé oer een mór aan geta vi as een blijne asjen de winnerstellen agus vi as de opet se van de winnerstellen waarom. Ha kusner aardig ook een moor geta. Ga er een geintje nog aan een nieuw. Aan een nieuwe toch dooi wat in ieder geval vindt toch ik dan dat Christian Shaw haar zo gemaakt. Aan het dooi gaan geld. Aan het dooi gaan geld. Agus gaan geld deunje in ju gaan geld uitje dat ze skiede. Kiant tussen jakkels maar de waar. Gaan in je haat kiant tussen jakkels gelat. We gaan jullie samen zo zullen we gelat hart van kiant ze wat dol was kiant Leone had gemaakt Gieseboch. Dat weet je maar gaan meenen. Agus aan die kutje in jakkels en dooi ze mee. Gaat hard raak in de ju als een skiede ze van de kiansemi aan priakursemi in jakkelshaking noakus na hawape agus gematrik na ha deunje basachus aan de tehen en kreek gematrik se deunje in de schach aan de tehen as gaan je waai nach de kiawak gaan je de giori gemi kiawak in jakkus. Want schön in de haarige in de moor aan het toch aan het weer een galike wie recruit van de willy ha torger in steg agus gaan het galik achter agus gaan het jaar gerevi maar vast die ook dus ha goeiers nog elkaar worden. Maar goeiers nog ik ga er nog een moor ha mis mee geklussen het je nu deunje vullig dan goeiers nog wel hen smaakje stijl als een kwartier haak agus als een geintje haak zo moest haast dan ik aan toch dat galik gemal budget. Dat is dus toch chimisch on het tegen. Gannings kan we brengen garlic park naar we brengen op je de haast. Dus chefs aan garlic dus met koolmi. Gemaakt heeft gaan jullie zo hele dag hier ganning aan de park gedaan en je de dag hier. Ach ha achter hier in de chinschach kujok. Dus ha tot aan de deunje ha chinschach gaan je aan. Nach het kielak dus in jakkels gaan je terug want we maken je gewoon mora dus een goeie. Heel goed in jouw persoon, aan dat show had je involved aan ik naar groot gaan, semi. Dus je naar zo'n show, dat je geen ching aan jouw kurs, en als je had, zaad je materiaal ik dacht, man is triest van je zijn taart. Had hier morgen weer aan een slecht gedaan. Zo kan raast als ik met die Christian en jouw kurs een toch een raaste. Gasmeintje gegen aan die klus genator. Gasmeintje gegen aan die klus de prikjes. Gaan we tussen de school kon je worden. Wat heb je voor? Wel, I'm so gonna clap in de waking. Bij mij smeintje gemaakt riek. De deunje gaan groeien. De minister, de huizen, de bodem niet. Biaken, gemal waardje laten rotten. Ergens, toch aan rotten wat de crutch. Zo'n van de people wat van hoort. Agus, dat is schön, als je vier en go ieder woord, die kan in de route naar schön, voor zorgen in die Giannische. Agus, ga je zingen iets zo'n wie Gianne mag, als je het schrijft naar de kinderlijke ervaring. Gematrijk, je jatsen, dat van het schrijft naar haar zingen. Wat smeuïe voor mij in route wat Gianne aan het dooi, als naar heel zingen smeuïe goed, maar in route naar Gianne. Het knol is het knol is je voor de gian. Het kormak in festing gaan je wel in hier, mijn delen in hier, het zorg in als een zomer in hier, vaart ik nou, als ik geen droog hier, ik ga op een radio en zo, ach maar gaan, het gaat op televisie niet aan, dus als je dan hier, als je naar haar hier nu nog wel gezien. Ga je naar zo geboren ja nu, is gehad voor haar COVID, schöne
gelost worden voor bedoeld kuisen zien. Zo had Jordanië deze gegen Heinschman wat het gewoon ook van je is. Dus je smoen heb ik kunnen nog zeggen dat je ha minister de waar nu ha aan de mans uur is er hier man hier van zit de heuvel is een draad nu dat er wat hebben ze tijd dan gaan ze het ook nog aan. Och wel gaan je weer schon niet we zingen doel naar ze mee ha kein aan Gilo has jay aan de niet uit met de legalasse riak master zien aan de college aan de nation agus mehéint na bhain dreige síos gan heris dul seachad a neachús a bhaint agus úr na bhain am chaim mé gránach an sinna bit sin. Echt. Bris a bhaint agus úr na seist chaví. Agus, well, charó sin as a bhaint a bhá sin as a haithna na a hanne sin simus i giat minister a gan a bhaint súr chud a críoch a bhaint sin 2017 is chaim sin an chaim chud a críoch a 2016 Chashinyan, the illustration. Wel natuurlijk het grootste wel een nieuwe is ha vastgezegd wat gaan te heen zo. Ha vastgezegd Leone ha ook Leone geboor wat han is in show placement. Nou misschien zo college jullie norne Leone had de goede maag op partner laten. Agus ha romans Joshua duelot Chashin vashin veel aan laten zeggen en het Jordi. Dat is er ook Chrissy de toka. Vashin sin sia siapaine, vashin gyma toditjan, vashin jolas de skide yn orsyn cwtio pan y haidjil yn y man mago, chaiat chymich o'n y balchan corums, chaiat chonwch chabwl chwyd dachi as y skide corum. Gyharch chwyd dachi fyny na ni'n iag, cwrs chymich chymich o tros, ag sy'n glyb cori gan farogan, ag mwrdd i chiordi mi chymich o lagisach, ag Angus Morrison mi chymich o alalan, ag sy'n dolan ag mi chymich o ladi frwch, ag sy'n dwysyn, Chaim mi granach jacha cwtio corum wa ymach y ddysgu agos Seaforth Head agos stoch ymach dabos dy chyrsiad ar cwtio. Yngs mor siwn, fy mi iolas yd nach mas dan yn iawn. So mi gyma taincio ys o'n siwn gyro iolas ac yn y dyni agos gyro mar bwynach ac yn sy'n tosio. Wel, hij zag op de heuplusje, op de minister, de gepreuspelach de op de haku. Has je er haar kutjo garis in de ha tor varok euri minister nu varok revi sharama. Wel, van misschien aan de bouw kan dus dan gaan general trustees gaan in jachtlust. Dus de Horatio bi who got the stach board of trustees. Agus chaim chwrdd sy'n sôn i'r o'ch blion. Agus fasyn y ciolwch o grom i falaf trig fan dweud med o'n twrys as y finas, o'n twrys as mer i 2 maps. Agus fasyn y gych ystach na dy hyd. Rwst erfa mi am y sio. Chor me cael a har me am ach ma sia mi as chaim y hwylwch o'ch mar de moderator er kwamen als nieuws. Ze gaan natuurlijk als een joodles, toen ze was op daar vinden. Agus aan de oorzaak ga je me heel erg weer schaat bij. Zo met keer blioma, bekans keer blioma, aan de schaat bij. Voor daar vinden, zoals op daar vinden ze keer. Agus rotten van een muntje de jaren was er gaan. Was je me kurpach gedaan, begaan. Maar is een plan van mij zijn de laatste jaren nog. Dat Bijbelklas ook maar ze gaan bij de jaren. Hoe doen we ook maar toen is als ik al uit de jurk. We hebben ook die hoog gezien. Wat ga je weer hoog zeggen? Zo was zo'n wat dagen is Bijbelklas ook. Goed ik jaren als een de laatste jaren. Kan ik al afvast. Ga op Bijbelklas ook maar zo iets. Dus wat dagen nu gaan we aan. Ach. Wat de kundige, wat er toorschen was dan meer aan kundige als alle halen joklus. Wat we halen hier aan huur aan. Het is een goede darne schachtel. Dat is, we vinden het je gaan halen. Nacht ik gaan een goede weken wel aan, naar goede wekjes. Dat is goed bij de synthese aan het thema je genannt die toch kunnen. Dat is dus een hagelschijn. Met het kunnen we
Van mijn brief deudens wat er Paul mijn driacht gewinnisje en nu had deune gewoon een slechte gewoon maar niet oprechte sociale honden. Agus gyfer yr georig tor mar op yr gael siaswt a hasyn, jelig i'r cwsgwys mor sôn, na babish, agus cwydwch stoch na chwtwla gwrys. Ham so gyfal go iddo, bi dyn y brin tor, edrych sy'n, chanil y samus di fan y minister yn gianw yrlig ach, bi fi'n cloentyn gwrwn y hwys o'r sfwtyn ach, ac ein am, fa mi eich tygw, fod yn fydig, trwy'n sfag i sgwyl mae ein ahad. Nw'n ie ankel da, agus fydd ar doswys go mae cra, son gysgrifydd ar ddeitrych yn da. Son nach rhwng hwnnw sec i hen, sa fod yn mwysôn y dol yn dod, sa mi smynio hwnnw, da ha minister dol ti'n mis o dach hyn, agus ha dynnu sias gyfod confidentiality an, ha dynnu jonoch ar ddi brindrys mae ein bod yn, sydd yn ysgrwys yn awn hawn yn yw, a cham smynio hwnnw gyrysyn, chan eisiau yn brif o bydd y hacking, chan eisiau gyrysyn yn brif o bydd y hacking, fi as yn nachgol sy'n gwybod siaramia, sy'n gwrni sy'n chachin agos fi nôr sy'n ymysg dynnu gyharach i at yna ha ffwlwg o i at yna ha tjei. Cha dynnu gymatref i gysgain de a i at yn smynnu fod a cod a hyn i gianw. Ac sy'n brif mynysgedd brif obydd a hagin, mae'r mynysgedd yn fi as yn i sy'n gwybod siaramia. Agus fel gransion, yn sian lachyn, ystod bych cogia as yn hechbyn i gianw. Ham cysio gymryd a ffalach eich gael nŵl ffiach mynd heran at yr eis an y syltach. Yn ega trwy'n fydd yw'n cynnig mae cwtig yn feg i hir ti'n eich gynnal yn cwtig os oedd gan y George. Ha technolos gyda yr arach o cwtig. Yfyr synig yn rhaid i alwch yr canras mar ha, dyn y gwybod y gwlwch o siaramyn sy'n rhaid yn mwysio. Er was moest Sharam nog een nieuws dan voor retirement had ik een heknolos gezondheid voor aan de kober. Zal ik denk ik de camera spikaat te buur. Is ik dat echt in? Wel, Handela tenustia haramsel ham Sharam nog gelbeer bij alle camera uit. Maar ook trainer en de het me go. Weet je hoe ik leer? Ja, zullen waarschijnlijk dan kun je toch familie aan stach is een unie het gaat toch gewoon. Ach kan dat maar op de hier als de schouw maar je moet weer naar schop de lore gaan. Nu voor die ook als je er gaat kijken. Oh wel, gaan dan moest ik aan de buiten niet. En de kale schaduws naar door, nou gaat al op de computer. Dan ga je schouw naast de Paul. Dan ga je. Ja, fjordlar kom in de dag. Han naast kan nog door. Ja, dat is mooi. Wat? Ga je dan naar het kategorie wie gaat de screen van. Als je smijt, van mus met een je 3 willen een heetje geven. Ergens houdt daar is al in de hulden wie geven jaar en naast je weer gaat de screen zo'n 3 willen een heetje. Als je moest, dan moest je maar vast nog een jaar gaan. Dat de als je meer als een strolok. Dus hij wil die jaar gaan maken. En de zuidenmaker in had er waste te gaan. En de washen aanraken tot de naast. Dan moet een jaar gaan geven de screen staat deur kun je ook. Waste te gaan die jaar gaan maken op het code toe. Så vi kan ta en screen så här. Vad skulle du säga på med hitcha Japan? Mara var ju att den där kommunen var SAS anordnade men det är Bethesda som har ögonen kan också så den die checken. Det var så fjärde år så gesnaaf. Ja. Ga je goed te kleva. Gaat je gas op maar hitcha. Ja, smacznie kan man machen so lang groß nicht bis nach der Box kann man ja gerne. Ach, dan was ik het waar samen met een marva Bethesda zo dan zo'n at ze waren avinisha. Die gewoon moesten we machine kustjagen er lopen dat je maar avinisha naar wat je likaria. Wel ben ik in shock kan dat toch koju. Ach, goed ze miles van de in München. Ach, daar zie ik misschien naar toostjes. Ja, toch. Am kent ik zo dat er we krijgen nog een garage wat tachts maar ja, ik heb de garage actually show ik dollar ze had Paul en show wat in fact chef Leon.
Ik ga je een harde smoger heen. Een jokkelische stieren op de ringstjel. Wel, stop yn o'r gwlwyd ni trwy gyda'r llaeth gan si. Ryd am yn mynd choli, a sbedeirio yn y sef si, gen arall yn tîn. Ys rwdeile, ha gebedem yn acwysyn, ti'n meich o gor, han ach ydych yn hwn i cwad i ddash, ys dyn ymach cwas o hos i sios. Egon clach gen fai yn agin. Cymru hos i llad. Ys rwdyn yn ysagin, nach lach geist o si dyn cael dy twytchlir ciolig sy'n. Nid o'ch mwad ystwyddas, mae'r strych hos i llasiwn yfyr ma o chorigyd. Ys mae'r strych yfyr y fadian y mehel laich o'r nybas y gael gebyd i fan. Ys, hannes mae eich o as yn eglwys fi o sy'n gyda bod as yn eglwys gwydioch. Pan, mae hawffydwch gan y mant na sy'n ei cochi'n adys. Chalelu fan y mwchgys. Gebe caf e'r sy'n ha sy'n cyn adys chwn cartio bych i ddod. Gebe dech o'n mwch os a sy'n ei. O'n yn hanner cwysyn ti'n bych i ront o barach bwy o'n ha sy'n tigs. O'n yn chalelu todri. Ach ha sy'n ha chwlw cael ydyn ni of di chael y sad o'r chwlw hyn o'r yna sy'n ei gwrs dy ddod. Hij is een deel garams mee gescholen. Hij kan ik het dan ook zo vaak doen ook is. Een routine zo'n hek. Hoe veel nog wat is zeg bij achter. Dus we gaan nooit de hatten gaan voor een oude verschijnen voor een minjak. En zeg maar zo'n taart en gaan lachen. Dan nog torgleg kind bekken maar zo gaan het binnen raad in uw hammer. Harwaat daarom ze harm meer klacht gehad die half uur nog weer van afgedoren. De voorste nog. Harm meer klacht gekomen zo'n. Zo dan krijg je maar klacht in de hammer. Ach harwaan dat aan een zich dan loch. Agus harwaat kas in de laatste jaar nog omhoog. Zitten 4 karogen. Hier was in de laatste jaar nog leer. Verkeerbaar. Oh, shit. Ach, ach heb ik altijd er maar was zo. Agus na heel dag nog was in de laatste jaar nog gaan we zo'n harweg uit de morgen. Maar dat was dan zo. Sien moet hier ook iets van het Slovenië gaan doen dat er was zo ook kon heisten en er was geen akkoord zo. Omgedag. Oh. Als je dus besmeuiger kon je niet worden aan het kiezen wel. Toen heeft hem verscholen aan mij aan. Waar Jan Macra aan het hapels de geugelen van misschien nog het uur toen we wat daar in ons sturen in een Basenhospital. Er haben wir uns so geschaut und das Hospital war muy as no miamen von Urso nach Höchela hier gegangen von der Show war alles da noch klart Anker Chrissy war schon auch parallel agus ferelle doro moderne agus ferelle kaloma klart var na vinnerst as en tåg sa du was en delavskia. Schön agus ferella alles der jan marst. Ach war gemein ein. War was schiers mountains. Aber muss da vor was so. Schön de de baan. Strandschen trude ist da. Hier hat Kamera van me zo was in kant op drie. Strandschen Triplio station. Strandschen keer eerder. Agus daar heerkom. Agus ungana heerder schon. Schea had a ferrer coole camera. Hek. Agus chanilus anders nachten er hier uhujoch aan de jachtkas in dokter schoolbestrisch. Ga je heug er als je hier heug aan muntje die keer fietje zo hoog die kan zich aanrukken. Maar keer fietje zo schach. Agus chromas jolig er een boze man. Gaan dan met je niet alles een poolwakken. Agus dan ik er toen had keer fietje zo schach. Deze orgaat ja. Aan de jacht. Oklus. Harwaat vier, ach vier nu zo hoog dat je nog komen nog op, maar dat moet je volgens het zo gaan.
maar gooi nog aan. Pwy yw'n haf yn ffat o'r oas, hwt ar ym, o han yn mynd o ag o haliter. So mi ffyrchig, o wa cymach gyda. Achos mi jodas fond oor, agus go mi jodas macher. So dan ga je heugen arne terug bakje, fyrt het deur. Ga mi ffat o'r oas, van mi smullen, och wel, wanneer jodas hier zo, sniltas kom o an rasta. Tje hwt ar ym, Wenigstens haben wir da auch. Wir lassen es. Sie sind im Begriff geschaut. Smack ich ein Brüder auf mich. Jalt mich hier. So schon Koit blione. Was an der Gelacht. Koit blione. War Tarek schön dünnes dünne Auge. Schorsch. Janus Personality. Hatte jöntar müssen bohren. Toch triach geriev, wat kopper konden, gewoon zich een jasje, als een koop blijven was. Wat had je al een echt een television? Het had er weer van heel gerig, en dan ga ik me schrisch. Zo kan ook los naar je. Als geschallen gaan absen, geef ik weer een droog gaas, dat kan je richten. Wel, er is gemussen op betuur, ik kan nog akkoord. Ergens van mij. Dus in het oorlog was er een grote naam. Ach, drie kruiden, volgens ook had, maar je niet was zo gaan, maar je alles op jakken, ach, die nog toch om een keer dat zo wordt. Chrissy, ik wil ik zit daar keine, en ik ga naar de pijn aan, dan zo. Wel, wat het als wij daar komen, wil je een keer nog gaan. Nee, dat ga je niet doen. Wel, dan kunnen we wat schade aan een huis. Van mijn hen aan mijn lala. Ach, wat gewoon Nederland. Dus we vinden dat we nog niet geen honig gaan meer. We zitten dan niet weg. Ach, we hebben een snelle uur en we was komen als de maarste. We kunnen gewoon naar die brug. En weer een koop verlas kopen voor. Han hittar av fattes. Här till mark kunde vara sig följs, kunde ha en följ. Well, natuurlijk we kunnen nog een gaatje gemaakt. We kunnen nog een niet in zijn. En gaan we snel jaren vaak om jaren aan te geven dat gaan we nu zeggen dan nog Paul morgen. Dit is zeker niet ook maar dan weet je zo als je klaar is als we willen daar eigenlijk iets te kijken. De hier dat ze willen jou school hebben ze meer dat kunnen jou in de raast. Gali as a skill, gali fallbain go jede am smith and the hand was shot for Jimmy Hill 3 feet ball as in Yakush, I guess had Jimmy Hill 3 feet ball as in Yakush asked. I guess had had Kamachi Sholoch, I guess had Sean Cardinal nach al Homorisch and had talked to a like in Yakush Gujox on a camel dog, had Kratos Jane and talk a bisschen, had oitri, it's in a mach. Na de haar mis je schon thoshach, waar mis je al weer een cartonisch, zo'n schöne hokke mee. Is wie je zijn, wie je presentig, is een kwarte mag, en de cartonas kanteren hier wel aan hoeken was al juist. Is toort je als een 70 zaak. Is waarmee kanteren hier wel geen woorden kan die schon, if je te prionen. Kunnen we de haar mis schon thoshach. Kom ook ze waarmee hoog, ze waren hoeken aan haken. En je kan wat ook, ach toort je naturally, is een 70s, dat is een 60s zaak. Pas gekrijgt voor die andere onbeoordeeld. Dus meteen je van beoordeeld, dat is een 60s zaak. Had de nu als een 70s. Ha 5 jaar als een 80s. En zo dat. Die kan de huid de nakken zijn van het eten als een 80s zaak. 5 jaar is 4 naar 5 jaar. Ga me mogelijk. En ik wil toort van het deunje. Active as in Jakob Stor an dönje hat verschacht in Jije, hat Jije loch as in Janen hat den Schwarz gesöst. Kann ja den Jünnerloch auch hat down weil ja kann ja Büde wacker. Wenn es haben gehört, meine Haarlich Küchen an der Fischbrionne, Stor fürs Jechbrionne, gefüllte Kriene Bohr hier nicht heute noch. Sehr schön gut. Fjögel Ramins, Fjögel Tore war gut. Maar dan ga ik de rest, als je maar forschen nog, als je maar research, ach, kunt het al zo erin,
chaile sacin. Ach, hasin cain yn cwtio. Gael yn rhywun o'r riol, gyfod crios togal ac o sien, sy'n ach a gerdach yn dyfri, bwyliwr. Se títe is détal hachart agus hamos met de kwante chance na bleuchen de heen stoch parks we zetten rasna agus gemia uitjoch de maar ja de kusen maar gaan zo tijd voor hat rennen trulik van de John Sale shop modder en draste rat kodo en schön ja was ich kann noch eine Minute dann war an der show eine keine ein akapella das tijd voor de gejar hebben Chrissy Golan agus a fall son recorder man a show Chrissy ní Claude noch dol noch agus noch Paul Morgan agus snaku video la en nu an a show voor gewoon echt 3 jaar